Sinds de fusie van de havens zijn er 7000 banen bijgekomen. We denken dat het ook goed is, als je dan kijkt naar ons strategisch plan, dat we voor een aantal sectoren gekozen hebben waar toch ook veel werkgelegenheid aan gebonden is. Staal, chemie, daar zijn heel veel handjes nodig. En verder in deze uitzending. Actie tegen 2 nieuwe kerncentrales. En bedrijf eist tolgeld terug. Goedenavond. De fusie tussen de havens van Vlissingen-Oost, Terneuzen en Gent, nu 5 jaar geleden, heeft 7000 extra banen opgeleverd. Opgetogen woorden van directeur Daan Schalk van Noord Seaport, zoals de havens sindsdien heten. In totaal werken daar nu 102.000 mensen. Tijdens een persconferentie maakte Schalk meteen bekend dat de haven een recordjaar achter de rug heeft met een groei van 7%. Afgelopen herfst werd nog gesproken van een groei van 10%. Dat het maar 7 is geworden heeft te maken met Rusland, tot voor kort de belangrijkste handelspartner van Noord Seaport. De boycott tegen Rusland heeft steeds meer gevolgen voor de havens van Zeeland en Gent. Wij zien dat Rusland in augustus nog op plus 18% zat, nu al op min 10. En wij verwachten dat alles wat uit Rusland komt volgend jaar maar 1/3 meer zal zijn van een normaal jaar. De winnaars zijn de Verenigde Staten, Canada, Australië en Brazilië. Daar doet u nu veel meer zaken mee? Daar doen wij nu veel meer zaken mee en dat zijn ook typisch de landen die dan ook heel grote landbouwnederzettingen hebben, waar heel veel mijnbouw is. Dus daar zien wij dat die eigenlijk die Russische volumes zijn gaan vervangen. In de haven van Vlissingen-Oost is Ariane Laforte. Ariane, belangrijkste handelspartner Rusland is dus weggevallen, maar toch blijft Noord Seaport het beter doen dan Antwerpen en Rotterdam. Hoe kan dat? Nou ja, dat komt toch ook wel door de fusie hoor, want Gent en Zeeland zijn samen toch een grote haven geworden in Europa. En dat is een uitstraling waar bedrijven, waar klanten toch wel op afkomen. En daarnaast zegt Noord Seaport, wij zijn heel goed in zogenoemde droge bulk. Hè. Papier, ijzererts, graan voor de industrie die goed blijft draaien. Terwijl Antwerpen en Rotterdam, dat zijn toch meer containerhavens. Hè. Containers vaak vol met consumentengoederen en juist daarin, ja, daar is toch een beetje de klad ingekomen, hè, onder invloed van toch een dreigende recessie door die oorlog in Oekraïne. Ja, nou is die fusie 5 jaar geleden beklonken. Dat zou 7000 extra banen hebben opgeleverd. Hoe komen ze aan dat getal? Ja, volgens Noord Seaport gaat het om officiële cijfers van Vlaamse en Nederlandse ministeries. Dus geen optimistisch natte vingerwerk. Ja, dat die fusie extra banen zou opleveren, dat was al wel duidelijk. Maar dat het er 7000 zijn geworden, dat is meer dan verwacht. Dat is meer dan gedacht en we denken dat het ook goed is, als je dan kijkt naar ons strategisch plan, dat we voor een aantal sectoren gekozen hebben waar toch ook veel werkgelegenheid aan gebonden is. Staal, chemie, die toegevoegde waarde, logistiek, automotive, daar zijn heel veel handjes nodig en de groei zit ook voornamelijk daar, terwijl puur op- en overslag is goed voor je tonnage, maar brengt minder banen met zich mee. Ja, en dan moet je ook nog bedenken dat het er eigenlijk 10.000 banen hadden moeten zijn. Hè, die extra zouden zijn ontstaan tussen die fusie van de havens in Zeeland en Gent. Maar dat het er maar 7000 zijn, dat heeft ook te maken met, toch ook in Vlaanderen en in Zeeland het grote tekort aan personeel. En dat varieert van sjouwers tot ingenieurs. Dankjewel, Ariane. Met potten en pannen gingen tientallen demonstranten vandaag de straat op in Middelburg. Ze protesteerden tegen de mogelijke bouw van 2 nieuwe kerncentrales in Borselen. Wij willen vandaag actie voeren om een tegengeluid te laten horen. Over het algemeen wordt gedacht dat de Zeeuwen zich soepeltjes bij de komst van de kerncentrales neerleggen. Maar dat is absoluut niet het geval. De demonstranten maken zich zorgen over de gevolgen van de kerncentrales. Wat gaat dat betekenen voor ons landschap? Wat gaat dat betekenen voor de leefbaarheid en onze leefomgeving? Wat laten wij na aan de jeugd? In feite zou dat zomaar een verwoest landschap, een verwoeste kustlijn zijn. 15 jaar lang een bouwput. En dan weten we nog niet eens wat ons dat aan feitelijke energie uiteindelijk gaat opleveren. Naar verwachting maakt het kabinet op zijn vroegst pas eind 2024 een definitieve keuze voor een locatie van de kerncentrales.
De politie heeft een tweede verdachte aangehouden voor de valse bommelding op containerschip MSC Lorena. Een 24-jarige man uit Delft. Eerder deze week werd een 22-jarige man uit Den Haag opgepakt. Een paar weken geleden voer het schip op de Westerschelde toen een anonieme beller dreigde dat er een bom zou ontploffen als het zou aanmeren in Antwerpen. Uit voorzorg heeft het een week voor anker gelegen voor de Zeeuwse kust. De politie denkt dat dit alles te maken heeft met drugshandel. Burgemeester en wethouders van Vlissingen gaan niet op eigen houtje excuses maken voor het slavernijverleden van de stad. Eerst moet de gemeenteraad bepalen of dat nodig is. Dat antwoordt BNW op vragen van de ChristenUnie. BNW in Middelburg besloot wel op eigen initiatief excuses te gaan maken. Dat gebeurt op 1 juli dit jaar tijdens Kitty Kotti. Transportbedrijf Cotra uit Breskens heeft een schadeclaim ingediend bij de provincie om betaald tolgeld terug te krijgen. Volgens het bedrijf, dat dagelijks vele malen door de tunnel rijdt, zou uit onderzoek blijken dat de Westerschelde-tunnel al sinds 2017 afbetaald is. Het heffen van tol is daarom onterecht, zegt Cotra. Hoe hoog het bedrag is dat geclaimd wordt, is niet bekendgemaakt. Een 300 meter lang Maltese containerschip is afgelopen nacht vastgelopen bij Kruiningen. De Barracuda was onderweg vanuit Antwerpen naar Hamburg, maar werd stuurloos door problemen met het roer. Rond 5:30 vanmorgen kon het schip met behulp van sleepboten worden vlotgetrokken. Het ligt nu in de buurt van Borselen voor anker. Daar gaan duikers kijken of er schade is aan het containerschip. Bijna een jaar nadat storm Eunice door Nederland raasde, is voetbalclub Ria Westdorpen weer terug waar het hoort. De storm maakte de Zeeuws-Vlaamse vereniging in één klap dakloos. Maar inmiddels is de club weer opgekrabbeld. Zondagmiddag 2 uur en de voetballers van Ria Westdorpen staan te trappelen in de kleedkamer van hun club. Een tafereel zoals bij zoveel verenigingen, maar voor Ria was spelen op het eigen sportpark vorig jaar allesbehalve vanzelfsprekend. Op 18 februari blies storm Eunice het dak van de kleedkamers in één ruk zo het veld op. Erevoorzitter Walter van Halst kan het zich nog als de dag van gisteren herinneren. We zaten in de kantine met een man of 7, 8. Opeens een harde klap. En we kijken naar buiten en het dak lag op het veld. Dus dat was natuurlijk even paniek. Ik kwam de Kapittelstraat ingereden en ik kom op het veld en ik zie dat het dak op het veld ligt. Ja, dat was toch even schrikkend. En niet alleen schrikken, maar ik heb toch even mijn zakdoek moeten pakken dan. Want ik dacht van, oh, wat is er hier gebeurd? En dan al de volgende stap, hoe gaat dit opgelost worden? Het nabijgelegen FC Axel biedt gelukkig een helpende hand. Teams van Ria speelden daar vorig jaar de meeste van hun wedstrijden. Maar de ravage op het eigen sportpark was enorm. We zaten natuurlijk in eerste instantie met de handen in het haar. Want ja, we moesten een aannemer, iemand voor de elektriciteit, iemand voor het dak in deze moeilijke tijd. En dat is veel sneller dan wij ooit hadden verwacht, is dat proces op de rol gegaan. Dus zeg maar tot net boven die kapstokken is er alles afgegaan. Alle muren, dat is allemaal opgemetseld. En hier van achter de doucheruimte, daar hebben we dan alle tegelwerk druk afgehaald. En dan is de aannemer keurig in de kleuren van Ria terug hersteld. De kleedkamers zien er nu weer gelikt uit, maar dat was natuurlijk niet gratis. Storm Eunice kostte de kleine dorpsclub uiteindelijk zo'n 2,5 ton. Maar na regen komt zonneschijn. Nou, in die zin natuurlijk, de accommodatie stond er 50 jaar. En die accommodatie had dit jaar gewoon 51 jaar gedaan. Maar door die ramp hebben we toch bepaalde zaken die we dachten dat nodig was, hebben we toch gelijk meegenomen. Dus wat dat betreft zitten we er nu mooier voor dan in februari. 2022 zal de boeken ingaan als een stormachtig jaar voor Ria Westdorpen. Maar de club leeft en kijkt met een goed gevoel naar de toekomst. Ik kan me niet herinneren dat we ooit zoiets ingrijpends hier op het veld hebben meegemaakt. Maar dan zie je ook hierin kan een kleine club toch weer een grootse prestatie neerzetten. Door vandaag te kunnen kijken van alles is gemaakt, alles ziet er weer gelekt uit en we kunnen weer verder. Het
was vandaag nog nat na de vele regen van gisteren. Maar vandaag kwam er niet veel meer bij. Wel weer veel wind. Het zonnetje kwam er ook niet doorheen. Het werd een graad of 9. Morgen wordt het weer een echte regendag. Pas in de avond wordt het droger en er staat opnieuw een stevige wind. Zondag iets minder regenachtig. Maar ook dan blijft het waarschijnlijk niet droog. Ja, en daarna wordt het kouder. Het woord sneeuw is zelfs alweer gevallen. Maar laten we niet op de zaken vooruitlopen. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een goed weekend.